Door afgelastingen in de winterperiode speelt Venray voor de 4e maal op rij een thuiswedstrijd. Net als verleden week tegen Deurne is het een inhaalwedstrijd en is het Minor wat als koploper op bezoek komt in Venray. SV Venray trainer Ivo van de Weerde stuurt de volgende 11 namen vandaag het veld in. Dirk van Enkelvoort, Jordi Wismans, Robert Willemsen, Joy Koenen, Jesse Peters, Rick Egelmeers, Stijn Brinkman, Dani Litjens en voorin Armen Schala, Dimitros Tourtsidis en Bram Wievermans. Trainer Guido Leunissen van Minor heeft voor de volgende 11 namen plaats in zijn opstelling. Roy Jacobs op doel, dan Raymond Buijs, Jeroen Bekkers, Roy Goossens, Jamie Kunu, Jeroen Gerets, Koen Klaasens, Marvin Bremer, Amin Elalji, Taufik Shadli en Younes El Arbaoui. Als we een blik werpen op de ranglijst zien we dat Minor een aantal punten voorsprong heeft op haar concurrenten. Een overwinning deze namiddag zou echter nog niet het kampioenschap betekenen. Venray heeft 2 goede resultaten gehaald in de afgelopen weken en staat met vertrouwen op het veld. Onderin is het echter wel billenknijpen voor de roodhemden. Het belooft een spannende wedstrijd te worden. De beginfase is duidelijk voor Minor, aantal kansen voor de bezoekers. Dit verandert na een ongeveer 20 minuten spelen. Ivo van der Weerde moet noodgedwongen Rick Egelmeers vervangen. Een inzet van Minor wordt gekraakt. Venray zet op eigen helft in aanval op. Dani Litjes naar Koenen, de aanvoerder paast hem snel naar Tourtsidis. Hij omspeelt een tegenstander. De volgende tegenstander weet hem niet de bal af te pakken. Centraal ziet hij Bram Wievermans lopen en hij paast de bal naar hem toe. De jonge aanvaller blijft kalm en brengt de Venray volgens op voorsprong. Het is 1-0 voor Venray na 24 minuten voetballen. Vanaf nu heeft Venray het heft in handen. Tourtsidis zet invaller Pelzer vrij. De voorzet gaat de 16 in. Dani Litjes met de inzet. De bal gaat voorbij doelman Jacobs, maar Roy Goossens werkt de bal weg voordat hij de lijn passeert. Daar komt Minor goed weg. Danny Pelzer en Armen Schala zetten een aanval op. Schala met de steekpas op Tourtsidis. 2 spelers van Minor lopen elkaar vervolgens in de weg. En met links plaatst Tourtsidis de bal in de verre hoek. 5 minuten voor de rust verdubbelt hij de marge voor Venray. Stand 2-0. In de minuut volgend op de 2-0 is het Brinkman die verder mag naar iets wat lijkt op een overtreding. Venray komt in een overtal situatie te staan, maar weet deze situatie niet om te zetten tot een doelpunt. Slechts een hoekschop volgt. De bezoekers uit Nut willen voor de T nog iets terugdoen. Jordi Wismans mist de bal. Aanvaller Elalji met de actie en vervolgens het schot. Dirk van Enkelvoort pakt in 2 instanties. Arbeider Egelsheim vindt het genoeg voor nu. En hij fluit voor rust. Beide teams gaan naar de kleedkamer met een tussenstand van 2-0. Tijdens de rust wisselt Minor 2 maal. En probeert hiermee nieuw elan in de wedstrijd te brengen. Dit resulteert tot een eerste kans voor Taufik Shadli. Zijn uithaal met links wordt door doelman van Enkelvoort via de vingertoppen tot hoekschop verwerkt. Venray laat zich hiervan niet van de wijs brengen. Een inworp van Jesse Peters. Minor werkt wild weg. Stijn Brinkman gaat tussen 2 tegenstanders naar de grond. Het spel gaat verder. Bram Wievermans met het balbezit en hij stoomt vanaf de middenlijn op.
Hij legt hem vervolgens breed naar rechts, waar Toeratsides met een schuiver Venray op de zeer comfortabele voorsprong van 3-0 zet. Deze derde treffer van de middag valt na 10 minuten spelen in de tweede helft. Kort na de aftrap wordt de bal teruggespeeld naar doelman van Enkevoort. Een diepe bal. Venray in de aanval op rechts met Wismans en Pelzer. Poging van Schala wordt gekraakt door Minor. Vervolgens komt Jordi Meestermans weer aan de bal en die speelt zijn tegenstander fraai uit. De voorzet die volgt van Danny Pelzer is net te scherp voor Toeratsides. De krachten lijken dan een beetje bij Venray weg te vloeien. Minor krijgt de ruimte en zet een aanval op. Doelman van Enkevoort keert met de voet de gevaarlijke inzet. Met deze ruime voorsprong wil hij natuurlijk zijn doel schoonhouden deze middag. Kom. Ga je in de midden deel wat te stellen. Kom je links? Ja, dat is ook. Ja. Ga door naar de achterlijn. Een voorzet van Danny Litjens op Toeratsides. Die mist de bal in eerste instantie, maar hij krijgt een tweede kans. Nu is het doelman Jacobs van Minor die zich weet te onderscheiden en voorkomt een vierde tegentreffer. We zijn in de slotfase van de wedstrijd aanbeland. Een verre inworp van Minor. De bal komt er bij Bremer terecht. Nauwkeurig mikt hij. Maar de bal is iets te geplaatst en raakt de paal. Tom Maas let goed op en hij tikt eenvoudig de 3-1 binnen uit de rebound. Ja, veel wat dan erop je huis. Schiet ze er eens overheen. Doelpuntenmaker Tom Maas is aan de aandacht van de Venray-verdedigers ontsnapt. In de 16 erovert hij de bal. En nu is hij de aangever op Bremer. Binnen 1 minuut weet Minor zich terug te knokken in de wedstrijd. De nieuwe tussenstand is 3-2. De bezoekers weten in de 86e en 87e minuut dus het net te vinden. Rest er dan voor hen nog genoeg tijd om een punt mee naar huis te nemen. Venray wint de bal op het middenveld. Danny Litjens met de diepe bal. Doelman Jacobs is uit zijn doel gekomen. En Toeratsides weet de bal te behouden. Met een bekeken inzet brengt hij zijn hattrick op het scorebord. Venray staat nu op een 4-2 voorsprong en daarmee zijn de 3 punten veilig vandaag. Door deze overwinning maakte Venray een klein sprongetje op de ranglijst. Omdat ook teams onder hen punten pakken, zijn de laatste 3 wedstrijden nog zeker van belang. Venray speelt nog eenmaal thuis en 2 uitwedstrijden. Het belooft een spannende slotfase van de competitie te worden.